Antwerpen haalde gisteravond zwaar uit. Het won de topper tegen Brussels met indrukwekkende 5-1-cijfers. Het was nogthans van speeldag 1 geleden, de 3-0-zege tegen Eupen, dat de Great Old de zoete smaak van de overwinning nog eens had geproefd. Na de nederlaag vorige week op Bever gooide trainer Davidovic de ingrediënten van zijn team wat door elkaar. Koulibaly, uit conditie, moest opnieuw plaatsruimen voor Ken Mogne. Gbarsin startte centraal op het middenveld, voor het eerst in de basis ook. Jelicic nam de plaats in van de Vriezen op links. Een goed recept, zo bleek. Brussels, voor gisteravond nog tweede, werd letterlijk van de bosuilmat geveegd. Antwerpen begint furieus aan de wedstrijd. Al na 5 minuten wordt Pivaljevic neergehaald in de 16. Buschaerts twijfelt niet en legt de bal op de stip. Pivaljevic zelf achter de bal. King Darko met zijn 4e van het seizoen. 1-0 voor de Great Old, een ideaal scenario voor de thuisploeg. 3 minuten later een schitterende paas van Vukomanovic in de loop van Zarko Jelicic. Jelicic gisteren met een gouden linker, schiet droog in de linkerhoek. Antwerp met een 2-0 voorsprong na amper 10 minuten. Zarko Jelicic volledig terug na zijn blessure met zijn 1e van het seizoen. Antwerp zakt dan even terug, maar controleert makkelijk. Halverwege de eerste helft toch is Brussel met de lange bal. Sanogo controleert knap en werkt beheerst af. Het staat 2-1. Mooi doelpunt van de Ivoriaan. Beide ploegen scoren aan 100%. Maar dan neemt Antwerp opnieuw over. Setti, baas op het middenveld, met een splijtende opening op Jelicic. Die kan nog net voorzetten voor hij de zode ingaat. Doelman Ischi, ex-Antwerp, is alert. Even later botst deze hoekschop van Jelicic terug tot bij Ken Monge. Dien Spiegel vliegt vlot in de pin. Antwerp op een 3-1 voorsprong. De spitsen van Antwerp weten opnieuw de goal staan. Brussels verdrinkt nu helemaal op het middenveld. Knappe centrumaanval van de thuisploeg. Ken Monge bijna onmiddellijk met zijn 2e van de avond. Brussels dreigt nog 1 keer met dit schot van kapitein Čulek. We noteren meteen de laatste kans van de avond voor de bezoekers. Net voor rust nog opwinding wanneer Sanogo rood krijgt voor een slag in het aangezicht van Frenkel buiten beeld. In de opschudding na de uitsluiting krijgt Durieu geel voor protest. Pivaljevic komt dan even zeggen dat Durieu eerder al geel had gekregen. En dat was Buschaerts even vergeten. Brussels moet met 9 voort. Na de pauze mag Antwerp freewheelen. Knappe 1-2 Pivaljevic, Slovic. King Darko wringt zich op kracht naar doel. Ischi kan de bal nog net in hoekschop werken. Maar even later is het wel raak. Setti stuurt Jelicic doorheen de buitenspelval. De Serviër werd koelbloedig af. Het staat 4-1 voor Antwerp. Tweede doelpunt voor Jelicic. Gisteren veruit de beste Antwerpenaar. Het was een mooie evening voor mij en voor Antwerp. En really we needed this game. And we start aggressive and everything is open after. You scored 2 goals, you have 2 assists. It's almost perfect. Yeah, almost perfect, but really now I'm happy. Brussel staat erbij en kijkt ernaar, want even later wordt Pivaljevic in de box gestuurd. Links staat Ken Monge in vrije scorepositie, maar Pivaljevic besluit zelf op Ischi. Het is erg lekker voetballen voor de thuisploeg. En 5 minuten voor afluiten voegt Jelicic nog een hoofdstuk toe aan een perfecte avond. De ingevallen Lukanovic knalt van dichtbij de 5-1 eindscore in de netten. Het is van speeldag 1 geleden, maar Antwerp kan eindelijk nog eens winnen. En is misschien wel gelanceerd voor een knappe reeks. Ik ben heel blij omdat de groep heeft formidabel reageert na de wedstrijd van Beveren. En voor ons was vanavond moest. En daarom heb ik graag allemaal spelers de provincie te zeggen, omdat ze hebben formidabel eerste helft gespeeld. Dat was heel agressieve beweging voetbal en dat was, ik ben blij voor onze supporters ook. De Bosuil kan dus nog eens feesten. 8 op 21 voor Antwerp. Volgende week gaan de mannen van Davidovic op bezoek bij Virton. Ja, Antwerp staat nu 10e met 8 punten uit 7 wedstrijden.